Oké, mijn lekkere bitterballetjes, het is weer tijd voor Papilingo les met Papi Derl. En vandaag gaan we nog meer Papiaments samen leren. Dus laten we beginnen. No tumami na malu. Neem mij niet kwalijk, oké? No tumami na malu. Soms moet je heel direct zijn, soms moet je dingen zeggen zoals ze zijn. Ook bedoel je het niet, zeg maar zo. Maar no tumami na malu. Volgende. Basti hasi bochincha. Stop met kabaal maken, oké? Stop met al dat lawaai maken. Basti hasi bochincha. Het is te luid. Als het geen feest is, gewoon basti hasi bochincha. Maar bochincha is echt een leuk woord, hè? Bochincha. Het is gewoon leuk om te zeggen. Bochincha. Bochincha. Leuke woord. Volgende. Leipaong, leipatoer. Wet voor één, wet voor alle. Oké, leipaong, leipatoer. Als het voor mij telt, telt het ook voor jou. Oké, gelijk is gelijk. Oké, leipaong, leipatoer. En als laatste, poco poco pero seguro. Langzaam, maar zeker. Oké, poco poco pero seguro. Sommige dingen duren gewoon soms iets langer. Belangrijke, waardevolle dingen hebben soms gewoon tijd nodig. Het moet iets langer marineren, het moet iets langer sudderen, maar poco poco pero seguro. Dus oefen deze zinnen met jouw lekkere bitterballetjes en we blijven samen lekker Papiaments leren.